Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. We zitten weer in het café met Joet, een bijzondere gast. Hij komt uit België, hij is on tour, hij had een soloplaat uit met natuurlijk orenmuzikanten. En dat brengt hem morgen in Snits in het Bolwerk. Maar hij bloedt nog wel naar het Noorden de komende tijd. Want hij zal ook optreden met het Noord-Nederlands Orkest. Ik vind het fantastisch dat hij er is. Want zijn muziek spreekt mij zeer aan. Het is een man met een verhaal en man met een muzikaal verhaal. Ik had door Ruben Blok, Belg van origine. En hij zit me nou aan te zien van, waar had die meneer het toer? Ik ga gewoon over in het Nederlands. Welkom, leuk dat je er bent. Dag Willem. Ja. Merci om mij uit te nodigen. Ja, het Fries ga ik je niet al te veel met lastig vallen. Maar, Geen probleem, het klinkt mooi. Ja, dank je. Hoe is het? Goed, ja. We kunnen spelen en allerhande dingen doen, dus dat is fijn. Is dit een hele drukke periode voor je? Een beetje wel, ja. Allerlei dingen weven een beetje door elkaar, door omstandigheden. Doordat we een tijd niet konden spelen, kwam een en ander bij elkaar, maar dat is niet erg. Ja. Nee. Want je hebt je eerste soloplaat uit. Ja. Is dat een COVID-plaat, om het even plat te zeggen? Nee, want ik ben de eerste keer naar Los Angeles gegaan, naar de man met wie ik het album heb opgenomen, Mitchell Froom. Ik denk dat dat eind april was. Ben ik naar daar gegaan voor 10 dagen om eens te kijken hoe we dat gingen aanpakken en om te beginnen met schrijven en dingen met elkaar te steken. Dus ik ben er wel even mee bezig en het plan was natuurlijk ook dat album vroeger ging gereleased worden, maar door omstandigheden werd dat een beetje uitgesteld. Ja. Want het fietst natuurlijk allemaal wat door elkaar met je eigen band, hè? Triggerfinger. We hadden sowieso met Triggerfinger het plan om 2 jaar even een vakantie te nemen, want na meer dan 20 jaar samenspelen en soms heb je wel even een paar maanden na een tour of na een plaat die je opneemt dat je even vrij bent. Maar voor sommige projecten heb je wat langer tijd nodig. Zo dit album, dat idee was er al wel om eens iets buiten de band te doen. Want sowieso met elk album dat je voor de band maakt, zijn er songs die niet in die vibe passen. Maar soms wel goede ideeën, of dat je denkt van kijk, hier zit wel potentieel in, maar het past gewoon niet tussen de rest. En dan hou je dat bij. Dus zo waren er een aantal dingen die ik terug opgevist heb. En daar kwam het idee ook uit van misschien moet ik daar toch wel eens iets mee doen met die liedjes. Is het met andere woorden een soort verzameling van een langere periode dat je ze in ieder geval hebt geschreven? Niet alleen, want als je begint te werken en die nummers, die hadden soms een heel primitieve of een heel eenvoudige arrangement. Maar we hebben dat geprobeerd interessant te maken en ons daarmee te amuseren. En dan schrijf je automatisch nieuwe dingen. En het is dus een mengeling van nieuwe dingen en oudere songs, maar dan wel in een nieuw arrangement gestoken. Looking to Glide is de titel. Ja. Zomaar bedacht of zit daar nog een verhaal achter? Er zit een beetje een verhaal achter. Meestal in de eerste plaats moet het gewoon goed klinken voor mij. En moet goed bekken gewoon. Ja, en je moet het gevoel hebben dat die titel de lading wel dekt, ook al weet je soms niet helemaal waar het over gaat. Maar in dit geval, ik geloof dat we aan een song bezig waren en op een gegeven moment zei een van ons twee van this section is looking to glide into the next one in a very cool way. En ik vond dat heel mooi klinken, looking to glide. En ik had het sowieso opgeschreven om als titel voor een song mee te maken. En het is misschien ook iets wat de mens, wij allemaal, het maakt niet uit in welke situatie je bevindt. Je probeert toch elke dag zo aangenaam mogelijk door te komen. You're looking to glide through the day. Voilà, op een fijne manier. En dat vond ik wel een mooie gedachte. Ook al lukt dat niet altijd. En dat is ook wat dat album... de levenswandel komt daar weer aan bod. En misschien dat daar ook wel in voorkomt. Soms lukt dat. Soms lukt dat niet. En moet je bochten maken en kronkels maken. En je door allerlei worstelen om door de dag te geraken.
verandert dat naarmate je wat ouder wordt? Je bent inmiddels, ik durf het te zeggen, want ik ben ook de 50 voorbij. Jij ook. Ja. Verandert dat voor je gevoel? Nu je wat oud is niet het goede woord, denk ik, maar... Ja, soms wel en soms niet. Sommige dingen... Ja, je hebt goede dagen en slechte dagen, sowieso. Dus dat had je vroeger ook. Ben je met je leeftijd bezig überhaupt of niet? Soms niet, want dan lijkt het allemaal wel gewoon verder te gaan. Maar als je fysieke kwaaltjes begint te krijgen, dan merk je wel dat je ouder wordt. Als je knieën niet meer mee willen. Ik ga heel graag lopen, joggen, en dat wordt dan wat moeilijker. En dan je schouder die dan begint tegen te werken, doordat je een verkeerde beweging doet. Dus dan merk je wel van, ik moet mij toch een beetje beter verzorgen, of daar toch wat andere aandacht aan. Het moet iets meer in evenwicht. Ja. Het gaat niet allemaal, je bent niet zo flexibel meer dan als je 20 was. Maar dat is ook niet erg. Ja, maar als ik bijvoorbeeld, Triggerfinger is duidelijk, dat is vrij heftig. Ja. Alhoewel je soloplaat bij Vlagen ook heel explosief is. Dat hele rock'n'roll ding, verandert dat naarmate jaren? Of bleef je dat nog wel gewoon hetzelfde? Ik heb ooit ouders gehad die zeiden, joh, daar groei je wel overheen. Nou ja, niet dus. Maar... Nee, op dat gebied niet. Nee, maar ik denk wel dat je er anders naar kijkt op den duur. Want ik vind rock'n'roll nog altijd fantastisch. Ik vind heel veel dingen fantastisch. Popmuziek ook. Je hebt zoveel coole muziek in zoveel verschillende stijlen. Maar ik denk wel dat je anders kijkt naar rock'n'roll. En naar muziek in het algemeen. Voor een stuk wordt je hoofd een beetje rustiger misschien, soms, niet altijd. En dat is interessant en dat is nuttig, soms. Ook niet altijd. Dat vind ik ook fijn aan het leven, het gegeven soms, maar niet altijd. Er zijn geen regels, ook voor een liedje te schrijven. Er is geen blauwdruk, het hangt er allemaal maar vanaf. Dus niet echt een heilige graal wat dat betreft. Nee, het leven heeft ook niet een handboekje dat je zo perfect kan volgen en dan komt het allemaal goed. Nee, je moet het echt allemaal weer uitzoeken. Zou het ook wel heel saai worden? Ja, dan, tuurlijk. Ja. Voilà, dus ik vind het fijn. Zo, ja. Triggerfinger. Straks komen we nog meer over je soloplaat te spreken. Hoe is dat ooit begonnen? Waren jullie met z'n drieën gewoon vrienden? De samenstelling is op een gegeven moment veranderd, hè? Maar... Ja, vroeger speelde Vladimir Geel bas in het begin. Maar uit hetzelfde dorp of zo? Nee, want ik had Mario gezien op een festival. Ik was toen roadie van De Mens, Belgische band, fantastische, ook een trio. Fantastische band. En ik was toen roadie en Mario speelde toen met een band op een festival en ik zag hem spelen. Ik had dat idee voor die band. Wij kwamen uit St. Alley, daar was ik toen mee gestopt, de band ervoor. En Eve Angelico gehad, dat was de zangeres van St. Alley wou liever iets anders doen, meer een poprichting. En ik dacht, ik vond dat allemaal wel oké, maar ik wou ook die rock'n'roll nog wel doen. En St. Alley was meer rockabilly, 60s garage, surf. Ik wou dat gitaargegeven een beetje breder trekken, dat het niet alleen maar in die hoek zat. En dan heb ik Mario gezien, heb ik hem ook eens aangesproken en daarover gebabbeld. Zie je het zitten? Oh nee, ik heb de eigenlijke... Wacht, want mijn geheugen... Wij hebben alle twee iemand moeten vervangen bij Guy Winne, de zanger van de Scaps. Die had een soloband, Guy Winne, en de drummer kon niet. En de gitarist kon niet. En de gitarist was Paul. Die speelde toen gitaar bij Guy Winne, maar die speelde ook bij B.J. Scott. Dus die had een dubbele booking. En de drummer toen, die speelde ook bij B.J. Scott. Dus Mario kwam de drummer vervangen en ik kwam Paul op gitaar vervangen. Toen. Monsieur Paul. Ja, Monsieur Paul kwam ik vervangen. En daar hebben we eerst samen gespeeld. En dan, dat was van, maar misschien kunnen wij wel iets doen. En dan zei Mario, ik weet misschien nog wel een bassist. Want hij speelde toen ook bij Noordkaap. En Vladimir Geel speelde ook met hem in Noordkaap toen. En dan heeft hij Vladimir gevraagd. En zo is het begonnen, ja. Was het allemaal nog wat hobbyachtig? Kroegjes, zelf concerten zoeken. Zo. Het was heel leuk. Je voelde dat er Frankenvrij gewoon. Ja, en allemaal kleine autootjes vol spullen en heel het land af dweilen. Mario zocht in Limburg naar concertjes, ik in het Antwerpse. Ja, zo deed je dat vroeger, van horen zeggen en een kroeg binnenstappen en zeggen, doen jullie concerten en maak gewoon zoveel mogelijk spelen. Bijna, hè? Ja, maar zo leer je dat ook. Ja. Je kan 100 repetities doen, maar je leert meer met één concert. Ja. Spelen. Ja.
We gaan nog iets meer terug in de tijd. Want Sin Alley, dat was niet jouw eerste band dus? Dat was eigenlijk mijn eerste band, Oké. Sin Alley, ja. Want je hebt ook een rockabilly. Dat was eigenlijk ook rockabilly, Ja, hè? Sin Alley. Ja, Ja, dat was ja. rockabilly, 60s garage. Maar Frankie en de... En de Rednecks, ja, daar heb ik ooit één concert met iemand mee vervangen. Oh, serieus? Ja, dat was... Oh my God. Ik las het ergens. Ja, inderdaad. Dat was een rock'n'roll bandje. Ja. Met zeer fijne lieden in. En, Maar dat was een inval. ja. Toen had de connotatie Rednecks was daar toen nog helemaal niks mis mee. Wij waren ons van geen kwaad bewust. En het was gewoon rock'n'roll spelen. Zo. En ja, dat was een mosselfeest trouwens. Het was zo'n podiumtje. En zo allemaal lange tafels met mensen die aan tafels mosselen zaten te eten. En wij moesten daar ondertussen een half uurtje een paar liedjes spelen. Ja. Ik heb geen idee weer wat we speelden. Ik was super zenuwachtig. Wel mossels gehad of niet? Nee, zelfs niet toen. Nee. We gaan even naar Sin Alley. Straks het verhaal graag even. Vind ik wel leuk, Ja. want dat is een van je, inderdaad, je eerste echte bands. Detroit 442. We know we can be tested, we can be read or found. Urban Raiders break away, he wants to push its pedal to the ground. And the night was right. Put him after Detroit 442, Sin Alley. De band werd mijn gast van Joert. Het komende horen te gast hier in Noorderwien. Ruben Blok zitten had. Wie is zijn eerste echte band? Hij speelt het morgen. Zijn solo-project in het Bolwerk in Snits. Daar kist nog in. Er zijn nog een paar kaarten voor. En later nog komt hij ook weer waarom naar het noorden voor optreden met het NNO. Hoe beide geven wijd praten. Maar toch even dit verhaal. Te gekke band, man. Welke periode was dit een beetje? Begin jaren 90 of zo? Zoiets denk ik, ja. Ja. Dat was super fijn. Dat is de band waar ik heb leren gitaar spelen eigenlijk. Want ik ben op zich iets later begonnen. Denk op mijn 18, 19 ben ik beginnen gitaar spelen. Was het eerst gitaar en daarna zang? Ja. Ik speelde gitaar in die band en Martine zong en ik deed een beetje backing vocals tussendoor. En soms op den duur zong ik ook 1 of 2 liedjes in de set. En dan na Sin Alley ben ik pas beginnen zingen. En ik dacht van oké, misschien is dit ook wel iets. Maar het was heel fijn om met die muziek te leren gitaar spelen. Rockabilly, rhythm and blues, Ja, ze hebben wat surfdingetjes in, hè? garage rock. Echt heel fijn. Ja. En trouwens, op dit nummer speelt Johnny Zuidhof drums van de Nederlandse fantastische band Batmobile. Dat is een toffe band, hè? Ja, zeker. Op het einde speelde hij drums in Sin Alley. En treedt zij nog op? Zij is overleden. Ja, Oeh, een paar jaar geleden. ai. Ja. Ja. Zeer jammer. Ja, Ja. dat was wel een dame. Ja, zeker. Oké. Ja. Ja. Oldschool, busje, België door, dat verhaal, een beetje... Ja, het een voordeel beetje van pionieren die in die tijd. Het voordeel van die scene is de fans en de mensen die muziek leuk vonden. Daar hing ook een hele mode en look en way of life mee gepaard. En mensen reisden ver om naar festivals te gaan. Wij konden heel snel, gingen wij in Duitsland spelen, Nederland, tot in Spanje toe, Engeland. Dus dat was wel cool, dat je direct, Frankrijk, dat je direct eigenlijk Europa, dat je op tour was. In een klein busje inderdaad, met allemaal erin. Jij komt uit Lier, hè? Daar ben je ook ja. opgegroeid of is dat gewoon je geboorteplek? Geboorteplek en opgegroeid ook. Ja, tot mijn 18 heb ik daar gewoond. Klein dorpje? Dat is een klein stadje eigenlijk. Dichtbij Antwerpen, hè? Volgens Ja, mij. het is een 15 kilometer van Antwerpen. Het ligt een beetje tussenin, tussen de autostrades. Wat speelden jouw ouders vroeger? Radio? Speelden ze platen? Vooral radio, denk ik. Ze hadden wel wat platen, maar mijn ouders waren hippies een beetje. Dus de Doors en noem maar op. Is dat een beetje de soundtrack van je jeugd ook? Mijn jeugd was radio ook. Vooral radio luisteren. En jaren 80 zat er ook wel in. Ik ben ook wel opgegroeid voor een stuk met popmuziek uit de jaren 80, maar die vond ik wel echt coole dingen. Wat je toen op de radio hoorde van Talking Heads, Roxy Music, Talk, INXS, dat kwam dan later, maar ja, coole popmuziek. Iggy Pop ook, voilà, kijk, dus dat soort dingen allemaal. Dan maakt je
Ik had zo'n klein cassetterecordertje met zo bovenop een speakertje en dan allemaal aan de andere kant die knoppen. En dan in de Humo stond de lijst van wat er zaterdags werd gespeeld. De playlist stond vooraf geprint, die was gepland. En dan zat je naast de radio met je cassetterecordertje en je nam gewoon de songs op die je wou hebben. Het is echt een generatieding. Ik herken dat heel goed. Ja, inderdaad. dan maak je zo En we hopen dat compilatietapes. mijn moeder niet binnenkwam om lawaai te Ja, maken, ja, weet je wel. inderdaad. Ja, dat was in België dus niet anders. Dat was niet anders. Nee. Nee. Dat hele rock'n'roll idee, spelen, gitaar. Heb je dat in dat dorp al meegekregen toen, destijds? Toen je daar wat rondliep? Of heb je daar de grote stad voor moeten zoeken? Ik heb ook veel geskate vroeger. Ik was een skater. Ik was denk ik ook bij de eerste 2 skaters in Lier. En op zich was dat wel... Wij gingen in Antwerpen skaten natuurlijk, want daar had je in het Stadspark een beetje een fijne plek om dat te doen. En daar kwamen alle skaters samen. En op school had je toch een beetje een verschil. Je zag aan mensen bij welke muziekstijl ze wel hoorden. De New Wavers hadden hun look, de metalheads hadden hun look, de hiphoppers hadden hun look. Maar bij de skaters, je was allemaal skaters, dus die verzamelcassettes, daar stond van alles op. Er stond rockabilly op en ja, Slayer, noem maar op, Beastie Boys. Reggae stond er, Bob Marley. Dus dat was eigenlijk heel fijn dat je... Nou, van alles wat. Ja, dus. je van alles wat. Ja. Je moest niet per se alleen bij die New Wavers horen of zo. Om die, nee, want het waren allemaal skaters uit verschillende hoeken. En daardoor kreeg je een beetje een melange aangereikt van heel veel stijlen. En dat heeft mij... Dat had een grote invloed, denk ik, op mij. Ik dacht van, oh man, er is wel veel coole shit te vinden eigenlijk. In al die stijlen. Je moet niet per se alleen maar dit zijn. Merk je dat nog steeds? Bijvoorbeeld met zo'n soloplaat, dat je terug kunt grijpen op al die oude herinneringen en muzieksoorten dus? Ja, en dat is nog steeds zo. Er komen nog steeds heel veel goede dingen in zoveel verschillende stijlen. Ben je nog steeds nieuwsgierig? Ja, soms wel. Soms hoor ik wel eens iets. Ik denk van, tja, wat is dat? En dan heb je Shazam om dat eens even... Of een vriend die je iets aanreikt. Maar dan moet je luisteren. Dus er komt wel heel veel uit. Dus ik volg niet alles. Want ik leer ook nog altijd oude dingen kennen die ik niet kende. Dus ja, er blijft ook altijd wel nog altijd bij komen. Sowieso, ja. Echte muzikant. Ja... Een echte muziekliefhebber. Misschien, ja, liefhebber wel. Misschien niet zo fanatiek, zo razend fanatiek dan dat toen ik jong was. Maar toch nog wel, ja, zeker. We gaan even een opname van jou draaien. Straks ga ik nog 2 nummers live spelen. Daar ben ik heel blij mee dat hij dat hier in de studio doet. Maar eerst even een studio-opname. Dan heb ik even een idee hoe dat klinkt. Ruben Blok en Turning on a Van. On a Van, Ruben Blok. Hij is hier in verband met zijn nieuwe album, eerste soloalbum, Looking to Glide. Ik vroeg het je onder de plaat te leggen, maar kun je normaal luisteren inmiddels naar zijn opname? Of? Ja. Bij het einde of het laatste stuk van een album maken, het mixen en het masteren, vooral het masteren wordt heel technisch, want dan luister je naar frequenties en compressie en dat vind ik heel moeilijk, omdat je dan niet naar muziek aan het luisteren bent, maar ook heel technisch. Dus als je het dan een tijdje laat liggen en je hebt het een tijdje niet gehoord, dan is het wel leuk. En dan ben ik er nog steeds zeer blij mee. Ja. Ben je een studio-freak in dat opzicht? Je hebt een eigen studiootje thuis? We hebben een kleine studio. Vind je het leuk om te knoeien of hoort het erbij of zo? Nee. Ik vind het heel leuk om... Er zijn verschillende manieren om muziek te maken. Je kan thuis, heb je al je mooie spulletjes bij je. Maar wat ook leuk was aan dit album, als ik dan naar Amerika ging om met Mitchell samen te zitten, dat heb ik 4 keer gedaan in die periode, om het half jaar ongeveer. Dan had ik niet al mijn mooie spulletjes bij. Ik had gewoon mijn laptop bij, een kleine interface, een paar effectpedaaltjes. En dan leende ik daar een gitaar of ik kocht iets heel goedkoop, iets wat ik dacht van ja, hier is een funky ding en er zitten wat toffe klanken in. En dan moet je je plan trekken en dan moet je inventief zijn ik had in veel gevallen zelfs geen versterker, gewoon recht de preamp in met een paar effectjes erop. Maar dat is wel goed ook, dat je oplossingen moet zoeken zonder al je mooie spullen. Beetje back to basic eigenlijk. Ja, maar dat is goed, want soms dan heb je een ander startpunt en dan kom je ergens anders uit ook en dan vind je andere dingen. Dus de beide waren perfect. Voor een stuk
beperkt qua materiaal. En dan als ik thuis was, kon ik toch nog, moest het nodig zijn, iets opnieuw of erbij spelen. Ik denk van, misschien moet ik dat toch wel even met die gitaar doen. Of met een klein keyboardje of whatever. Hoe was het om naar, want je bent 5, 6 keer geloof ik naar L.A. geweest, naar hem, hè, naar de producer daar. 4 keer. Ja. Is dat lekker gewoon dat je ook je hele leven even aan de kant zet? Je gaat met vliegtuig en dan... Is dat lekker werken? Of? Ja, dat is fijn. Ik vind het wel leuk. En het frustrerende soms is dat ik niet zoveel van de stad kan zien, omdat ik dan echt naar daar ga om te werken. Dan staat mijn hoofd ook op muziek maken. En elke dag zag je er een beetje hetzelfde uit. Met dat verschil dat er aan het einde van de dag soms een ander restaurant zat of dat je ergens anders ging eten. Alhoewel dat er wederkerende zaken waren. Maar ja, wij spraken meestal af rond de middag en dan werkten we tot 1:00 of 6:00. En dan ben je eigenlijk, als je 6 uur aan een stuk werkt, dan is het goed geweest. En concentratie is dan ben je moe. En in de voormiddag werkte ik soms vanuit het huisje dat ik dan gehuurd had. Ik werd wakker en ik pruste nog een beetje verder met wat we dat dag ervoor gedaan hadden. Ik had het was een badkamer aan waar ik dingen heb opgenomen. En ook, dat galmde dan een beetje soms. Dus, maar dat was wel tof, dat klonk wel goed. En ja, tegen de middag ging ik naar daar. Soms ietsje later, als ik toch bezig was, zeg van Mitchell, kom een uur later. Want ik heb misschien een idee of ik ben aan iets aan het werken. Maar dat was geen probleem. Want hij was toch ook nog altijd wel wat bezig. En dan zaten we samen tot 1:00 of 6:00. En ofwel aten we daar samen iets, ofwel... Heb je zo'n, even ben ik heel nieuwsgierig naar. Heb je zo'n man alleen voor jezelf zo'n periode, of is die tegelijkertijd met nog 10 albums bezig? Nee, dan is hij echt, want dan soms heb je zo kleine, moet hij even toch iets regelen voor iemand. Ja, maar het is een grote jongen, hè? Ja, maar hij heeft waanzinnige dingen gedaan, maar hij is een hele aardige man, heel lieve man, fantastisch gevoel voor humor. En hij werkt ook graag geconcentreerd aan muziek. Aan muziek werken samen met iemand waarmee het klikt, denk ik dat dat een van de liefste dingen is dat hij doet. Gewoon samen dingen maken en jezelf amuseren. Ja. Maar dan, want ja, in het begin ben je wel een beetje starstruck, want die man heeft met zoveel... Elvis Costello, Crowded House, nou ja. Ja, en maar dat gaat dan wel over, want dan word je maten en dan word je vrienden. Op een gegeven moment wordt het weer gewone mensen, hè? Dat wordt een gewone, tot het moment dat je dan zo samen zit en dan gaat zijn telefoon en dan neemt hij zijn telefoon en dan zit hij zo... Oh, wait a minute. I gotta call Randy really quick. En dan moet hij even Randy Newman bellen. En dan heb je zoiets van, oké. Ja, laat maar. Damn. Ja. Weer zenuwen. Maar voilà. Maar hij op geen enkel moment doet hij daar raar over of zo. Het zou ook niet werken, denk ik. Stel je voor dat je zit daar opgelaten te doen, dan komt er ook niks uit. Hij heeft ook toen we daar met de band zaten, hij wil gewoon dat je op je beste zelf... Hij probeert te motiveren, maar hij verliest ook geen tijd met... Hij kan ook, ik heb tegen hem ook gezegd, van, je mag ook echt bot zijn en zeggen van, dit denk niet dat dit werkt. Ik kan wel wat hebben, tijd komt u maar. Kom, we hebben hetzelfde doel, we willen iets cool maken. Ja. Als jij vindt, ook al, misschien ben ik het dan niet mee eens, maar gewoon... En dat ging goed, wij konden heel goed tegen elkaar zeggen van, misschien dit minder. Dus ja, werkte zeer, zeer, zeer fijn. Ja. Ik kan me voorstellen. Toch, want ik noem 2 namen. Costello, Crowded House. Dat zijn geen gitaarbands. Nee. Met Triggerfinger hebben jullie met hem gewerkt. En dat was ook voor een reden. Want we wouden ook iemand die niet direct gitaarmuziek produceert. Dus Costello heeft gitaar. Natuurlijk staat daar veel gitaar. Maar het is geen rockband. Nee, zo. Maar hij vond dat... Het is geen Motorhead. Nee. Voilà. Los Lobos heeft ook serieus rockende dingen gedaan. En dat was voor ons heel... Wat hij met Los Lobos en Latin Playboys gedaan heeft bijvoorbeeld. Dat vonden wij ook... Dat is, ik denk, Los Lobos de eerste plaat die ik, denk ik, van hem bewust had. Dat ik dacht van, wow man, die klinkt echt onwaarschijnlijk goed, die Kiko. En wij hadden hem gewoon geschreven, een mailtje gestuurd. Hij was onze eerste keuze als producer en hij was de eerste die gereageerd had. En voor hem was de reden, hij vindt het interessant als een band creatief breder wil gaan. En echt out of the box wat dat betreft. Risico nemen van, kijk, wat kunnen we nog? We hebben dit, dat rock'n'roll ding, en we hebben al een paar platen gemaakt in een bepaalde vibe, maar misschien gaan we nog iets meer op avontuur of zo. En dat vond hij heel leuk, dat vond hij heel fijn. Ja. Hele fijne samenwerking. Kan me voorstellen.
We praten straks verder, maar Ruben is direct met een gitaar en twee effectapparaten. Nou, er staat van alles. Hij gaat live voor u spelen, daar ben ik ontzettend blij mee. Ik zit er een bij. Dit is solo, want die snits in het balwerk staan met 5 man. Het is een volledige, zeker. complete band op het podium. En dit is zien live bijdrage van Noorderwind. That's just the way. The way. Don't hold back on the way through it. Take your breath away and get on to it. Something that sounds like a whole lot of fun. Easy to get in like a hit and run. Start from the beginning and then you proceed. No wonder you like it. You know what you need. Hey, hey, that's just the way. But is it good enough? Hey, hey, that's just the way. But is it good enough? Before I take it away, the show needs showing. It's the order of the day to get everyone going. Play it as it lays, put your mouth in your mind. Shake out that pink, perfectly timed. Something that sounds like a whole lot of fun. Easy to get in like a hit and run. Hey, hey, that's just the way. But is it good enough? Hey, hey, that's just the way. But is it good? Hey, hey, that's just the way. But is it good enough? Hey, hey, that's just the way. But is it good? Something that sounds like a whole lot of fun. Easy to get in there like a hit and run. Start from the beginning and then you proceed. No wonder you like it. You know what you know. What you. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Don't hold back all the way through it. Take your breath away and get on to it. Something that sounds like a whole lot of fun. Easy to get in like a hit and run. Yeah, yeah. Hey, hey. But is it good enough? Hey, hey, that's just the way. But is it good? De stem van Ruben Blok. Hij vertelt al even hoe hij het in de studio ompakt had. En dit weer natuurlijk de live-opname in Noorderwien. Hij doet daar nog in. Ik vind het echt fantastisch dat hij er is. We hebben het steeds over de muziek. Maar de teksten, dat Engels. Heeft dat moeten leren of niet? Hoe werkt dat? Hoe is dat Ja. bij jou gegaan? Tuurlijk. Het helpt als je ook naar een plek gaat waar er Engels gesproken wordt. Want dan pik je gewoon heel veel taal op. Want ben je met verhaaltjes bezig in je hoofd? Of stemmen? Of met zinnen? Gewoon of een het woord? begint meestal wel met een zin of een woord of een paar zinnen die... Het beste bij mij werkt als ik met taal kan spelen, echt. Dat je probeert te amuseren en dingen met elkaar zet. En soms komt er toch een soort verhaaltje uit. Zodat je denkt van, ah ja. Maar het is... Soms is het heel cryptisch, maar dat vind ik ook niet erg. Ik ben ook wel fan van Pixies bijvoorbeeld. Of Talking Heads, dat zijn ook songs waar je soms niet echt kop nog staart aan krijgt, maar dat maakt niet uit, want het klinkt fantastisch en je staat het mee te brullen gewoon. Muziek is er in de eerste plaats om je een gevoel te geven. En om misschien om gevoelens
teweeg te brengen die je niet per se moet verklaren. Of door elementen die je niet moet verklaren, dat is net het mooie. Dat je dingen kan doen die je niet kan verklaren, maar die je wel goed voelen. Dat is wat de kunst doet. Voilà. Of dat nu een schilderij is of een liedje. Ja, maakt niet uit. Is dat ook de reden dat je na 24 jaar nog steeds te gek bent? Ik denk dat... Want dat heeft dus één iemand aan mij gevraagd, die vraag. En dat vond ik op zich een zeer interessante vraag. Die vroeg, waarom schrijf je muziek? En waarom dat je muziek speelt, dat is iets anders. Want dat is leuk maar inderdaad, muziek schrijven is toch een ander verhaal. Want er is al zoveel muziek. Dus, maar ik vind het potentieel in een idee voelen vind ik heel fijn. Als je een beetje aan het pingelen bent, aan het spelen en je speelt twee dingen en je zingt, melodie, hey, dit is misschien iets poef. Je neemt je telefoon, je neemt het op. Dat is echt dat is verslavend. Potentieel voelen. En soms is dat kleine ideetje, is dat as good as it gets, want voor de rest geraakt het niet verder en wordt het alleen maar slechter. En dan gooi je het weg en doe je iets anders. Maar als je eraan werkt, kan je met heel veel ideeën wel iets doen. Ja. Maar dat is ook... Je kunt er ook helemaal in verzuipen, lijkt mij. Ja, dat is niet makkelijk, want het vraagt soms echt wel werk. En dat is wel iets wat ik met dit album, met het soloalbum, gevoeld heb. Ik heb terug ook wel meer vertrouwen gekregen in het werk erin steken. Niet per se direct als iets niet werkt, het opzij leggen en iets anders maken. Soms als je toch dat potentieel voelt en het lukt niet direct, er blijven aan werken tot het goed is. Hoe was het met dit album? Je zegt alleen een soloalbum. Hier moet je alles zelf doen en in ieder geval zelf initiatief nemen. Ja. Nu, Mitchell geeft ook mee, die porde mij wel aan. Of sommige songs zijn ook bij hem begonnen door een idee dat hij had. Bijvoorbeeld Awake, dat is een song die... Hij had een aantal akkoorden liggen die hij op toetsen had gespeeld. Hij zei, kijk, ik heb hier een akkoordenprogressietje nog eens gespeeld. Misschien kan je er iets mee doen. En dat was heel mooi. En dat was de strofe van Awake. En ik was een beetje geïntimideerd, want ik vond dat supermooi. En zeker als dat dan van hem komt, denk ik van, oh my god, ik moet hier echt wel iets cool van maken. Want anders... Ja, voilà. Of niks, ofwel moet dat echt goed zijn. En ik ben wel heel blij dat dan die song geworden is, want daar ben ik ook heel blij mee met die song. Die is echt heel fijn geworden, ja. En die staat op de plaat, maar het goeie nice is, hij doet hem hier, Ruben, echt bij u in de studio. Nogmaals, solo. Op de plaat is hij echt volledig bandload. En morgen in Snits heel hij maar 4 maanden nog optreden bij deze. Maar dit is hem dus, Ruben Blok, live in de Noorderwien studio. En Awake. Awake, awaken, waken to the break of waves and shaking up night.
Ja, Ruben Blok hier live in de studio. En dit nummer zit dus op zijn nieuwste album. En Looking to Glide zit ik er voort maar even bij. En dit is het nummer Awake. Ik begrijp dat je dit een beetje gedeeld geschreven hebt. Ja, dat hebben we samen gedaan, samen met Mitchell. Deels Amerika en... Ja, het is begonnen in Santa Monica met Mitchell zijn idee voor de strofe. En dan heb ik het thuis de muziek verder afgewerkt. En op vakantie in Kreta, 's morgens met een koffie, met het strand op de achtergrond. Want we hadden een huisje bovenop. Het strand lag beneden, eigenlijk zo 10 meter naar beneden moest je met een trapje en wij zaten boven. Maar je zag je hoorde de zee. En ben ik die tekst beginnen schrijven. Ja, het rare is, soms rollen dingen er ineens uit. Maar ik denk, dat komt niet alleen door een idee dat je op dat moment hebt. Je verzamelt indrukken en je steekt die in je mentale rugzak. En op een gegeven moment maak je connecties in je hoofd en rolt het er ineens uit. Maar je moet toch ook genoeg op zoek gaan naar input en dingen lezen en dingen kijken en niks doen en rondwandelen en van alles. Voilà. Maar de muzikant Ruben Blok staat nooit uit dus? Nee, ook niet op vakantie? Nee. En dat moet ook soms zo verschrikkelijk zijn voor de mensen waar ik mee samenleef. Ik heb dat nogal gehoord van andere mensen ook die ook een muzikant in de familie hebben. Die, als je een album aan het maken bent of zo, dat je merkt en je zoon of dochter vraagt iets, dat je vrouw dan zegt van, moet dat nu niet vraag dat straks of morgen nog maar eens. Ik zeg dan wel ja, maar dat is morgen. Oké, ja, alright. Het gebeurt ook als je geen muzikant bent trouwens. Kijk. Ja. Goed, Snake, ga je spelen met je complete band. Looking to Glide, het album is uit, is ook op de stream, dames en heren, en gewoon te keer. Nou, je bent helemaal een beetje aan het noorden verknocht de komende tijd in ieder geval dan even. Want je gaat met het NNO, het Noord-Nederlands Orkest, optreden. Ja. Wat ga je precies doen? Ze hebben mij gevraagd om liedjes te kiezen om samen met een orkest te spelen. Nu, dat is ook de eerste keer dat ik dit doe. Dus ik heb geen idee wat het gaat geven. In al je ervaringen en al die jaren dat je... maar dat is ook goed. Want we gingen andere dingen doen en dit is dan ook wel echt... Dus echt out of the box dus. Als je van een rock'n'roll trio komt, is dit wel echt 180 graden iets anders. Ja, want hoeveel? 60, 65? Ja, zoiets. 65 muzikanten, denk ik. Ja, en het is een beetje een verzameling van een aantal songs van Triggerfinger, een aantal songs van het solo-repertoire. Allemaal eigen werk, zeg maar? Nee, niet allemaal eigen werk. Okay. En ook een deel andere songs, covers. Je probeert een beetje een verzameling te vinden van songs die sowieso misschien al een orchestratie hebben, want als je dan die mogelijkheid krijgt, is het wel leuk dat je dat dan eens kan spelen. En ook songs die absoluut geen orchestratie hebben, maar waar het misschien wel interessant is om te proberen. Want sowieso bij Triggerfinger en mijn solowerk zit ook geen orchestratie achter. Maar dan heeft Dirk Proce, de dirigent en arrangeur, heeft daar arrangementen voor gemaakt. Je moet nog met hun repeteren, geloof ik. Jazeker. En tot nu toe, je contact neem ik aan, dat gaat telefonisch of mail en dan bespreek je zo'n playlist dus? Ja. Oké. Want het moet ook maar geschikt zijn, want zij zullen de arrangementen bij moeten schrijven? Ja, of? Dirk Proce maakt de arrangementen, schrijft de arrangementen. Ja. Spannend. Zeer, zeer, zeer spannend. Hoe vaak ga je het opvoeren? 5 keer. 5 keer? Ja. Allemaal in Nederland. Ja. Goed. En dan verder de plannen. Ja, je gaat nu op tour. Nogmaals, Snake, morgen optreden in Balwerk. Het laatste concert van dit jaar met de soloband. Volgend jaar zijn we ook al met concerten bezig, nog met de soloband. We hebben met Triggerfinger een aantal festivals gedaan. Deze zomer. Om ook een beetje in te spelen. Daar gaan we binnenkort ook weer nieuwe songs mee maken. Dus, maar dat is voor daarna. Maar dat is dus nog niet gedaan, dat verhaal. Dat gaat ook gewoon verder. Maar voilà. Het is leuk om gewoon nu weer bezig te zijn met allerlei dingen. En volle bak heb ik het idee, hè? Ja, voilà, we hebben genoeg te doen. Maar dat is fijn. Want ik heb ook gemerkt dat mijn hoofd werkt beter als het veel te doen heeft. Als er niks om handen is en ook de bestemming voor die muziek, namelijk het publiek, is onbereikbaar, dan gaat mijn hoofd ook een beetje op vakantie en dan gebeurt er niet veel. Dat gaat niet. Maar dat is ook niet erg. Ik weet nu van, kijk, wat verschillende dingen om handen en een beetje drukte, dat is goed. Ja.
Tof dat je er was. Dankjewel. Ik vond het echt heel leuk om met jou te spreken. Dankjewel. We eindigen toch een beetje met jullie grote hit. Dat mag allemaal. Ik denk, ik begin er niet mee, maar ik eindig ermee. Dat mag allemaal, zeker. Ga je die ook doen met NNO? Nee. Ben je er al klaar mee met het nummer of niet? Nee. Nee? Nee, maar dat hoort bij het hele verhaal. En Ja. we hebben er al verschillende versies van gespeeld, dus dat is allemaal ook. En ook, weet je, dat is misschien wel het grootste punk-statement dat wij ooit gedaan hebben, die song. Want je gaat dan gewoon 's morgens die studio binnen en je neemt een liedje akoestisch op. Dat heeft niks gekost. Gewoon 3 Charles in de studio die even een toffe manier zoeken om dat liedje te spelen. Met kopjes en een mes. Ja, zo, oké, poef, werkt, leuk, doen we. En dat wordt dan toch een onverwacht verhaal of zo. Maar dat is fantastisch. Dat is leuk dat muziek zo kan werken. Dat is geweldig. Ja, Dankjewel. alsjeblieft. 1, 2, 3.